Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. De 9 mei parade komt eraan voor de Russische Federatie. En Poetin dacht slim te zijn door te zeggen, oh, dan hebben we een eenzijdig gestaakt het vuren van 8, 9 en 10 mei. Dus dan kunnen wij die parade tenminste rustig houden. Maar een paar weken geleden was het ook Poetin die aangaf dat het een legitiem doel was toen er een stad in Oekraïne werd aangevallen. Het centrum van die stad. 50 burgers dood, 1 soldaat dood. En die ene soldaat zou dan de reden moeten zijn dat het maar een legitiem doel is. Nou, op 9 mei zijn er ook wel enkele soldaten in Moskou. Dus legitiem doel, dat is wel zeker. Nou, gaat het gebeuren? Gaat Oekraïne daadwerkelijk een aanval op Moskou doen? Die kans zit erin, dat wil in ieder geval Zelensky Poetin doen geloven, want Zelensky trapt niet in een staakt het vuren. Een staakt het vuren is nu voor 30 dagen of niet. En Zelensky heeft al aangegeven, Poetin heeft gelijk dat hij er bang voor is. Nou, dat zegt nog helemaal niks, maar wat Zelensky wil hebben, is dat Poetin in ieder geval denkt dat er wat gaat gebeuren. En dat hij dus heel veel luchtdoelartillerie naar Moskou toe brengt. En als het daar staat, staat het niet op een andere plek. Dus dat maakt wat uit. Dat was vorig jaar ook het geval. Ja, en dan kan je als Oekraïne zijnde, kan je natuurlijk gaten vinden in die verdediging. Want er gaat heel veel luchtdoelgeschut gaat naar Moskou toe. En dat moet ergens vandaan komen. Ja, dat is natuurlijk een gouden kans. Dus je hoeft niet eens Moskou aan te vallen als ze het maar denken dat je het gaat doen. Ik denk dat het verstandig was om het wel te doen. Om in ieder geval een poging te doen. De reden is dat Poetin dat weet van oké, ik moet er toch rekening mee houden. Het is geen geintje zoals vorig jaar. Daarbij is het zo dat het natuurlijk een schande voor de rest van de wereld is als die 9 mei parade eigenlijk ontwricht wordt door een luchtalarm. En misschien zelfs wel door drones die zichtbaar zijn. En wie weet ook nog tussen de soldaten ontploffen, maar dat zie ik niet zo snel gebeuren. Maar het feit alleen al dat het luchtalarm in Moskou moet gaan, dat je dus die parade niet zomaar door kan laten gaan, dat zou een aanfluiting voor Poetin zijn. Dat zal hem duidelijk maken voor heel de wereld van Rusland is zo sterk niet meer, want hij kan zijn eigen hoofdstad niet eens bewaken. Ja, dat moet in feite Zelensky gaan aantonen, of Oekraïne gaan aantonen, boven Moskou. Maar die andere doelen die nu zichtbaar en onbeschermd zijn en worden, ja, die zijn natuurlijk ook hartstikke mooi. Dus het zou helemaal geen gek idee zijn als Oekraïne eventjes wat spaart en dan 8, 9, 10 mei een enorme golf aan raketten en drones naar het Russische gebeuren gaat sturen. Ook de bezette delen van het land daar naartoe stuurt. Om maar zoveel mogelijk doelen te raken vanwege het feit dat het luchtdoelgeschut verplaatst is. Dus ja, een spannend verhaal in die zin voor iedereen, ook voor Oekraïne. Want ja, ga je die doelen die je dan wil bereiken daadwerkelijk bereiken? Wat is er wel, wat is er niet? De Keersbrug staat er nog steeds, die brug, die moet ook onderhand maar eens een keertje weer eens doelwit worden. Het zijn doelen zat. Maar ja, wat gaat nou Zelensky doen? Ik hoop eigenlijk erop dat hij Moskou toch niet links laat liggen. Dat hij toch laat voelen van hé, we gaan iets brutaler worden naar Moskou toe. Want dat mag onderhand wel. En het is een legitiem doel, want er lopen enkele soldaten in Moskou. Daar wil ik het bij laten. Vond je het video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.